De cursus bijenhouden die de NBV, dat is de Nederlandse Bijenhoudersvereniging, organiseert, zit in Friesland heel dag vol. Alle 24 plakken om de praktijk in de macht te krijgen binnen dit hier bezet. Nieuwe aspirant imkers komen pas takom ierwer, kunnen daar pas takom ierwer te plak. En bij ons in de studio is ongescoten Jeen Geertsma en hij is van de Bijenhoudersvereniging Kolmersweg. Goedemiddag Geertsma. Goedemiddag. Ja, hoe kan het dat er blijkbaar zo vol animo is voor deze opleiding? Ja, ik weet net. Ik denk dat de mensen het leuk vinden. Het is echt een hele leuke hobby. Als er bij die verder bijkost is en de sjorst wat erbij en al je binnenhelje. En al je oren en afleren mij, al je spul en stoomol. Dat is fantastisch om te zien. Ja, eigenlijk zit de interesse in die bijen eigenlijk een beetje in een soort, zeg maar een stroomversnelling. Hè? Of dat de meesten misschien toch meer interesse hebben dan Begerlijk zien, niet op zien, denk ik. Ja, ik denk het wel. Dus het is echt weer omdat het een prut in het nijs is. En vooral ik met de Aziatische hoornaar. En de meesten die zie je toch een hobby die ze thuis houden kennen. Ja, dat ken net altijd een thuis houden. Want als bijenhouden wordt, dan mag wel een plak hebben die een bijenkosten del zetten kent. Ja. Zonder dat de rest van de omgeving daar les van had. Ja, dus dat is wel heel belangrijk. Dat is heel belangrijk. Maar we eerst even naar die bij te zien. Ja, hoe stiert het ervoor met de bijen in Uslon? Nou, op zich, het wordt redelijk. Hè. Alhoewel, we hebben wel een prutte bijensterfte van dit jaar ziet er boven de 20%. Dus hoe heel Nederland. En in Friesland wie zitten we daaronder, weer rond de 15%. Dus ja, het had erom, dus het kan wel wat beter. Ja, je hoort niet alleen hoe die Aziatische hoornaar. Wat voor invloed had dat krijgt op de bij? Nou ja, dat Aziatisch hoornaar kan ervoor zorgen dat een compleet bijenvolk dat het dik wordt. Oké, dus dat is best wel, die had er heel zo'n soort invloed op. Ja. Wat kan men krijgt dwang om dat beest steeds maar, om dat in te dammen? Nou, wat we doen is, we gaan in Nederland hebben een taskforce, Aziatisch hoornaar. En daar is in elke provincie is daar een contactpersoon voor. En die coördineert dan met de lokale verenigingen het opsporen eigenlijk van de Aziatische hoornaar die meldt worden op waarneming.nl. Ja, en kun je merken dat er meer waarnemingen binnen in uw regio van die Aziatische hoornaar? Ja, er binnen dit jaar we hebben wel iets van 6 tot 8 waarnemingen hebben gehoord. Dus we hadden 2 nesten voor het hellen en al 6 koninginnen hebben we al vangen. Dus en vorig jaar wie dat eigenlijk nog maar 1 en 2. Dus ja, dus dat is wel een groot verschil inderdaad. Ja. Nou, even hoe die opleiding, hè? Of die cursus voor bijenhouder. Wat mag ik daar me voorstellen? Hoe ziet zo'n cursus er krijgt uit? Nou, die cursus bestaat uit 2 delen. Het is eerst een theoretisch deel. En dat doen we dat digitaal. Dat betekent dat in januari krijg je een code. Dan kun je die aanmelden en inloggen op een site. En dan kun je die hele theoriecursus dan in je eigen tempo, op je eigen gemak doen. En wanneer je tijd hast. Vroeger wie het zo, dat dan ging je naar een lokaaltje daar. En daar kreeg je dan 2 uur les. En dan moest je thuis ook nog zelf dingen doen. Maar ja, nu kun je het zelf gewoon achter de keukentafel kun je bij wijze van spreken kun je het doen. Eigenlijk is het een soort zelfstudie. Zit er nog een officieel examen of eerst? Ja, na het praktijkgedeelte, dan als dat afsluiten is, dan krijg je nog een praktijkexamen dat erkend is. Dus, en daar krijg je dan ook netjes een certificaat van. Ja, je zei nog even van net als niet een kind dat worden, of net als niet een kind bij je horen. Want ja, je moet natuurlijk de roem tegen achterhoes hebben. Ja, of achterhoes, of dat je ergens een plak bij een boer hebt bij je kostendel zetten kennen. Ja. Dus we moeten wel voor zorgen dat we geen oerles aan de buurt. Ja, en dus en dat is al heel wichtig natuurlijk. Binnen in uw regio een soort imkers. Kun je in Noord-Friesland zeggen van dat er een stijging is in de aantal imkers? Nou ja, als just voor de afdeling Kolmersweg en omstreken, daar zitten we op een 34 imkers. Okay. En die geregistreerd binnen. Dat is best wel een soort ding. Dat is er aardig wat. Maar er ben ik wel een prutte imkers die misschien die het zichzelf omgeleerd hebben. En die nergens bij ons sluiten binnen. En daar hebben we geen zicht op. Ja, en nu zei ik dat er een hoop nieuwe leraren in principe nodig binnen om die cursussen te gaan. Ja, dat is het probleem eigenlijk om meer cursussen te gaan. Het is haast nodig een bijenteelt leraar en een praktijkplak. Ja, en waar de praktijk dus uitoefenen je kent.
Ja, nou, ja, zijn leraar, ja, dat denk ik uit. Maar automatisch zeker Martin Wers die toch wel ondervinding had bij Bayern. Ja, meestal binnen dat imkers die dus een stapje verder willen. En die worden dan, die volg je dan de cursus bij je teeltleraar. En daar zit ook weer een examen aan. En als ze daar geslaagd hebben, dan mij ze dus cursus in. Ja. Ja, nou, en meesten die nou geïnteresseerd binnen, hè, Jerien? Kunnen die met jou contact opnemen of kunnen die zich wenden tot de vereniging? Nou, ze kunnen zich wenden tot de vereniging, dus dat is geen probleem. En zij zou de site van bijenhouders.nl en de Nederlandse Vereniging van Bijenhouders. En daar staat er genoeg informatie op om wat te zien hoe het bevalt. Ja, dus daar kun je mee taai in principe de site van de vereniging, de Nederlandse Bijenhoudersvereniging. En ja, daar staat meer informatie op dus. Ja, daar staat ook op wij in Friesland de cursussen houden worden. En wanneer die open worden, wanneer is die inschrijfkans voor de cursus voor oratier. Oké, nou, meesten die geïnteresseerd zijn, kunnen daar altijd eens even een kijkje even zien op die website. Ja, dan mag het altijd clear komen. In ieder geval, Tiger, dank voor jouw taaljochting en de komst naar de studio. Jeen Geertsma van de Bijenhoudersvereniging in Kalmerswaag.